We staan in Maasbree. We gaan kijken naar iets heel buitengewoons. En waarom buitengewoon? Iets veel meer op de naam en dat ze gaan nieuwe leden aannemen. Heel bijzonder. We gaan kijken en we gaan ze meteen vragen. Kijk, de deur die gaat al open. En ze stoppen. Of de muziek hebt. Kijk eens aan. Daar is het. We gaan binnen. Je zou een eindje nemen gaan dan, hè? Dan maar een eindje nog niet. Goedenavond, heren. Goedenavond. Even allemaal lachen. Even allemaal lachen. Oh zo, dus nou lekker te streven. Het strevelen, waarover ging het? En wat is het muziek? Allemaal lachen, vier. De volgende. Wat? Kom op, pak maar gewoon even de drieën op. Wacht. Je ziet met de uitzending buitengewoon. Wat ons opviel was de titel van Och Ensemble en dat je geen andere leden aanneemt. Kan ik dat even uitleggen? Dat vind ik wel heel speciaal en heel buitengewoon. Is dat Dat is de prijzen. Kom even ervoor dat je het even uitlegt, want geen nieuwe leden, iedereen heeft nieuwe leden nodig. Zet de smacht op nieuwe leden. En je hebt ze niet nodig. Ik druk eens het geluid iets op. Leg me het dus heel even uit. Nou, het nieuwe leden, dat is toch een beetje niet zo helemaal juist. Want als er echt iemand is die net bij ons zou passen, misschien dat niet zo snel voorkomt. Oh, ik hoor het al. Als Maar dat je ook zou passen. Dan is ze heel welkom op dat moment. Dus zo zien we niet. Anderzijds, zij is eierjongen. Ja. Of wat? Kent ze de betekenis van de eierjongen? Nee, dat is het buitengewoon. Daarom kom ik ook binnen. Zien we toch niet meer veel EMS-breed die dat niet weten. Maar ik kom niet van Maasbree. Oh, dat is het verschil. Ja. Nou, en de kieker, oh nee, de kieker zal ook niet weten. In ieder geval is het zo dat we dus al in vroegere jaar, 30er jaar, 20er jaar, waar het gebruikelijk als de jongens opgeroepen worden voor naar het militair te gaan, dat ze dus zondags begonnen in de mis en dan gingen de jongens rond in het ganse dorp. Van vroeger had iedereen kippen. En die jongens die gingen dan rond om die eieren op te halen. Ja. En dat ging door dat ze natuurlijk wat financieel een kleine begin hadden, dat ze weer wat kosten doen. Dat bleef natuurlijk niet alleen zondags bij dat officiële gedeelte in het dorp, want dan moesten ze netjes zien, maar die trokken de ganse week, trokken die eigenlijk alle boerderijen af en hadden op dat moment natuurlijk een instrument of iets bezig dat ze aanhuurden komen. Dat waren een trom of een truit of wat dan ook. En dan waren op een gegeven moment waren dat de eierjongen en die gingen natuurlijk met veel plezier, want dat bleef natuurlijk niet bij een eike. Die kregen ook een borreltje en een flesje bier. En dat wordt dus een heel gezellig stel iedere keer als die jongens weer die verplichtingen moesten doen. En door kwam dus eigenlijk is de naam de eierjongen steeds ook beschreven in de gemeente Karel. Wie had het ook alweer? In de archieven van de gemeente zien door echt optekeningen van gemak van de echte eierjongen van een 13. Maar door zien eigenlijk de eier. En wij hadden het vorig lid, we hadden iemand, Jan Mulsen, jammer genoeg is verleden. Maar dat was nog een met de laatste sessie het meegedaan voor die eierjongen. En wij bij zo wie opgericht worden en een leuke naam te zoeken. Ja, er kwamen natuurlijk allerhande beroemde namen, zo die Joekskapelle links en rechts hebben, Don Nerven of Treuver of Tronder. Mag allemaal niks uit. En deze op een gegeven moment, luister, ik ben vroeger bij de eierjongen geweest. Is dat wat? Nou, hier zitten een hele hoop mensen die echt niet wisten wat dat was. Hij zei, eierjongen, wat stelt dat? Kunnen we het dan niet maken? Als man met eierjongen komt straks, maar ziet geen eierjongen. Ja, nou, dat was in het begin toch wel een beetje een groot vraagteken. En nou, op een gegeven moment hebben we toch gezegd, nou, op zichzelf, waarom niet? We willen ook wat aparts. En toen hebben we de eierjong zien eigenlijk toen opgericht met zijn naam. En ook dezelfde man heeft toen de ontwerp gemaakt van het eiermenken wat we hebben overal. En zo zien we eigenlijk overal bekend worden, ook optreden. En moet ik iedere keer weer dat verhaal vertellen. Ja, wie komt je nou? Ook in Duitsland waar we komen aan de naam van de eierjongen. Maar dat is het ontstaan. En hoeveel jaar dat nou terug is, dat weet ik niet precies. Misschien werd iemand anders dat. Wanneer dat er eerste berichten waren over de eierjongen toen. Wat zegt er wat vanaf? Dit moet ik het opzoeken.
En? Zo weer op moeten zoeken. Maar, nou, Hij moet het nog opzoeken. Goed, maar in ieder geval, dat is de basis waarom dat wij een mooie naam hebben. En waardoor dat wij nog allemaal zo leuk en zoveel goede zin hebben. Om nog iedere donderdag hier te komen repeteren. Elke donderdag. Iedere donderdag zien we heen. Niet altijd. En niet allemaal. Nou, ook altijd uitzonderingen. Ja, er zijn er mensen die hebben heel veel vakantie. Oh ja, ja. En ja. dat is gewoon zo en dat blijft ook zo. En dat is ook juist, want toch ga je er denk ik. Dus 48 jaar bestaan we nou. En een klein rekensommetje leert hem staan. Als je dan met de 20 jaar zit begonnen, dat het allemaal 70-plussers zien. Of ben ik nou te bescheiden? Nee, maar er zitten er ook boven de 80 al bij. En dus wat dat betreft, het gaat wel goed. Maar alle midden 70ers, zonder meer in een enkele kan er misschien net in 9 zitten. Dan zit de man met dat blauwe shirtje aan, dat is nog heel jong. Ja. Maar inderdaad, midden, einde 70ers en een paar zitten er in de 80. Mooi. Zeg, en wat is het doel? Alleen maar het oefenen of ook het optreden? Nou, het doel is eigenlijk goed voor onszelf dat we muziek maken. Optreden is natuurlijk belangrijk, maar dat hebben we veel jaren terug al wat teruggetrokken vanwege de vrije tijd wat erin ging zitten. Vroeger kinderklein ging het allemaal gemakkelijker. Ja, ja. Later weer grutter kregen we meer tijd, andere ideeën. En ik denk dat het van ons een hele goede zet is geweest dat we dat hebben gedaan. Ik geloof dat het eind van de rij is geweest dat we hier nog allemaal zo fijn zitten. Dat we hier fijn op de donderdagavond, wat eigenlijk ons leukste optreden is, gemeenzaam nog lekker muziek met een serieuze dirigent. En waar ze net op een nieuwe partij en bijbrengen. En dan zou ze zeggen, ja, maar als je toch heel weinig doet, waar zit je dan mee bezig? Nou, dat is dus het leuke, dat wij dat doen. Heel serieus oefenen, met z'n allen. En het dan proberen toch zo goed mogelijk te doen. Maar ik kan me ook voorstellen, gezien de leeftijd, dat er misschien wat mensen al er niet meer bij zien. Dat klopt. Jammer genoeg hebben we van een paar leden afscheid moeten nemen. We zien vroeger begonnen geloof ik met 12 personen, als ik het goed heb. En nou ja, we zitten ongeveer geloof ik nog 5, 6 mensen bij. 6 mensen bij van het eerste oor. Dus dat op zichzelf is al heel, maar ook heel veel mensen al meer dan 40 jaar. Er zijn er door een korte tijd toch behoorlijk wat mensen bijgekomen. Dus het is eigenlijk een groep die heel veel ervaring heeft met dit soort dingen. En we vinden het nog altijd even leuk. Onze repetities zien goed. Als we ergens moeten gaan optreden, het gaat altijd nog goed. We maken overal onze leuke muziek. We zijn overal nog welkom. Alleen wij zelf willen het niet meer zo druk maken. Er is niks mis mee. Maar wat is ook repertoire? Ik zie een repetitie 3 april 2024 staan. Daar zijn we Jong Bläser Mars en een Böhmische medley. Ja. Wat een Griechische wijn, dat ken ik toevallig wel van Oede Jurgens. Ja. Klopt dat? Ja, dat klopt. Griechische wijn, ja. Ja, we hebben nog een zanger nieuwig trouwens, wat dat betreft. Nou, kijk, ja. En Roets in de Roze, kijk eens, het bekend repertoire, bekende nummers. Nou, we hebben er een goede 40 en meer domineerd, want dan zetten we weer eens het roet, komen weer nieuwe nummers. We doen ook vervangen, we doen geregeld, oefenen toch nog met nieuwe nummers. Waar we aan elkaar natuurlijk altijd, maar we hebben een hele goede muziekcommissie. Die mensen zien het altijd samen eens, ook met ons. Dus daar hebben we altijd, wat dat betreft, gaat het helemaal de goede kant. Dat zijn vakmensen. Dus die ik hoor al 2 keer zeggen, het gaat heel altijd goed, maar ik hoor dan wel een reactie uit de zaal. Ja, ik niet gehoord. Oké, ja. Maar goed, dat is dus wel een van onze sterke punten eigenlijk. Dat wij de donderdagavond voor ons met onze dirigent samen heerlijk proberen muziek te maken nog op onze leeftijd. En af en toe naar boete gaan, hoofdzakelijk voor instellingen, bejaarden een beetje onze leeftijd dan ongeveer. Ja. En de zomermarkt heen. Op een optreden, dat moet ik wel even nemen. Dat hebben we ieder jaar in september. Dan vertrekken we naar Oberwesel in Duitsland. En dan komen we ook al 30 jaar. Nee, 40 hè, sorry. 38 jaar. 38 jaar komen we al in hetzelfde dorpje. En we zien er ook al onderscheiden van de burgemeester voor onze leuke muziek en het grote gedrag wat we daar hadden. Dat heeft dus heel goed gegaan. En nog altijd hopen we nou weer in september. Dus voor de 40ste keer onderhand naar dat dorp te gaan. En dan weer ontvangen van de burgemeester en veel mensen allemaal die het al kennen.
Zeg, je moest wel noten kunnen lezen, of niet? Ja, dat moet wel. Maar als ze, Ja? maar als ze nou zegt, wat is dat voor noot, neem ik die aan, dan heb ik toch problemen. Oké. Maar alles leert zich wel. Als je maar veel oefent. Ja. Maar dat is geen punt. Dat is, heel veel mensen die hier zitten, hebben echt wel echt goede muziekkennis. Het ziet wel heel professioneel hoe het allemaal, zeg. Ja, dat moet. Voor een Joekskapel. Ja, maar weet je wat het is? Als ze het niet serieus doet, iets, ook niet zonder dirigent of wat ga je doen, dan existeert ze niet lang als kapel. We moeten een drive zien en dat moet er zien. En dat heeft te maken met nieuwe nummers, maar dat heeft ook te maken met een goede dirigent, die toch ook strak helpt en dat we ons toch geven om die dingen weer opnieuw te kunnen blazen. De dirigent zit op zijn klok te kijken. Ja. Nou, zo erg is het niet. Niet zo erg is het niet? Nee. Nee. Wat is het volgende nummer wat er gespeeld moet worden? Nou. Waar moet er gaan gewerkt worden? Welk nummer? Nou, we zijn net begonnen met een nie-nummer. Een nie-nummer, Dat is ja? van Carlo, dat is een Mars. Ja. Of zullen we dat en een ander pakken dan? Of ze gewoon Ofwel doen? moeten we wat raketsbergen Wat wil ze Ja, maar ze moesten een noot zoeken dan. Nou, ik dacht aan Griekse wijn. Griekse Ik beginnen met wijn. nummer 18. Kan dat? Nummer Nou, 18. Zijn de heren zo wie? Goed zo. Of verras ik u nou? Prima. Ja? Gaat dat goed Kan komen? ik er weer aan zetten? Ja, gerust. Goed zo. Nou, we Bedankt. gaan luisteren. Oké, ga maar op. Dankjewel. Succes allemaal. En we gaan genieten en kijken ook van Griekse wijn. Zet hem op, mannen. Wat voor nummer is het nou? Wat voor nummer? Nummer 18 lees ik heen. Ja, klopt hè? Althans, dan heb je de repetitie 3 april. Nou, nee, ik heb een buksje gepakt. Ja, zus, hè? ik spaar het al. Ik ben de stoorzender. Nou, Goed zo. en een fijne donderdagavond nog. Ja, Hoe laat maak je bedankt. trouwens? Hoe laat maken het? Tot half 1:30 uur, hè? tot 9:30 en dan tot 10:30. Derde helft. Oh, De de derde. stamtafel is heel belangrijk. Ja, jongens. ja. ja. Nou, succes hè. Jo, bedankt. Dankjewel. Ik ga aan de kant. Ja? Go weer. 1, 2, 1. Ja, dat was dan een repetitieavond vanuit Bree. Het is inmiddels donker geworden buiten. Dit was dan een repetitieavond van de Eierjongen. Nou weet ik ook wat de Eierjongen precies betekent en waarom dat ze geen andere leden aannemen. Ik snap het volkomen. Tot de volgende uitzending van Boete Goed.